De Makathon Smart Solutions Zorg en Welzijn 2019 is van start gegaan. We hebben 12 teams van scholieren die aan de slag zijn met casussen van de Hartenkampgroep en van Le Petit om slimme oplossingen te bedenken met technologie. Wat kun je allemaal in de zorg en welzijn doen? 3 dagen lang idee uitwerken en pitchen voor de jury op de vrijdag. En dan is het aan de jury de zware taak om te kiezen wie uit al die 12 teams de winnaars gaat zijn. En dat lijkt me heel ingewikkeld voor de jury, want er zijn maar 4 prijzen te vergeven. Wij zijn benieuwd. Locatie De Hartenkamp is onderdeel van de Hartenkamp Groep, meerdere locaties. Dit is een van de grote locaties en wij willen heel graag de Makathon op dit terrein hebben, omdat het de buitenwereld binnenhaalt. Waar krijg je nou de kans om met onze cliënten in aanraking te komen? Eigenlijk nergens, maar hier wel. En het is voor ons leuk en het is voor de buitenwereld leuk. Dus het is een win-win situatie. De Makathon is heel erg leuk dat het zo georganiseerd wordt, omdat je heel veel mensen leert kennen en je leert samenwerken met de mensen die je eigenlijk niet kent. Ik vind ook de innovaties in de zorg wel heel interessant. Dus het is best leuk om er zelf ook aan mee te werken en iets te bedenken. En stiekem hoop ik ook een beetje dat collega's van mij met komende Makathons daaraan mee gaan werken. Om het gewoon ook zelf te ervaren, want dat is toch het beste. Deze Makathon, ik vind het een briljant idee. Ik vind het geweldig dat je op deze manier bedrijfsleven, in dit geval even non-profit zorg en kinderopvang, bij elkaar brengt aan met onderwijs om dan gewoon echt concrete problemen op te lossen met elkaar. Ik had dus niet gedacht dat het echt uitgewerkt zou worden, want ze zeiden van nou ja, oké, er staat een beer achter. Niet een beer, daar heb je het over. Ja, en dan zie je dus echt dat iets uitgewerkt is, dus, en dat vind ik wel heel erg leuk om te zien. Ja, en een leuke idee ook. Ja. Ja. Ik had hem gisteren aan de telefoon en toen was je al heel enthousiast. Dus toen zei pap, morgen gaan we even naartoe. Ja, tuurlijk man, prima. Dan kunnen we even kijken. Ja, wat voor onze reden is, is omdat eigenlijk alles wat wij belangrijk vinden in het leren in de praktijk samenkomt. Je hoopt dat het in ieder geval oplevert dat wellicht ook al op een andere manier gedacht en gekeken gaat worden. Kijk, ons doel is niet, er moet een product uitkomen en dat moet geproduceerd worden. Dat is niet het doel. Als dat zo is, is het fijn. Ons doel is dat mensen op een andere manier leren leren en hun hersens op een andere manier gebruiken. Dat is eigenlijk het grote doel. Ja. Dat er meer onderzoek gedaan wordt aan het waarom, wat is de reden, wat maakt dat dit gebeurt. Dat vind ik wel heel mooi, want dat is wat waar we ze ook voor opleiden. En wat we hopen dat ze gaan doen. En we zien eigenlijk wat ze doen. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Het is bijzonder om die samenwerking te hebben, omdat je ziet dat er heel veel overeenkomsten zijn waar je eigenlijk vooraf niet eens bij stilstaat. Natuurlijk is de doelgroep heel anders, maar je ziet dat er ook dingen ontstaan die kinderopvang ook kan gebruiken, maar ook andersom. Dus dat er ook dingen zijn waar zorg weer wat aan heeft. En dat maakt het zo bijzonder, dat je eigenlijk in 2 werelden leeft die zo heel dicht bij elkaar staan en die eigenlijk nu ook dichter bij elkaar komen. Dus dat is zeker iets om op door te borduren en in de praktijk te gebruiken. Je ziet natuurlijk in de casussen van de zorg dat er ook kinderen betrokken zijn die natuurlijk een specifieke zorg hebben. Je merkt wel dat er in de kinderopvang wat algemenere zorg vaak ligt. Maar dat het toch gaat om kinderen meer te laten spelen en plezier te hebben in dat wat ze doen. Waar dus ook die zelfregie, het thema waar we voor werken, goed tot uiting komt. Daarnaast ben ik gewoon heel erg blij dat we dit als team zo'n goede prestatie hebben neergezet en nou nogmaals, totaal verdiend eigenlijk. Hey! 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 Oké, nog 5 minuten doorgaan.